Nu hebben we relatieproblemen door Mastermind. Good morning. Welkom bij een nieuwe vlog. En veel kijkplezier. Ik was met ons eten met mijn broertje. Ik ben weer een tijdje thuis. En Jeff en ik zijn in slaap gevallen voor vet lang. En nu gaan we eten. En ik heb boodschap gedaan. Wee. Ik zal zo wel weer een korte boodschappen shoppen. Oh, wil jij helpen? Wat? Boodschappen shoppen. Oh, moet je wel snel zijn. Couscous. Couscous. Ongezoete amandelmelk. Ongezoete amandelmelk. Een biologische courgette. Wacht, nog een keer. Een biologische courgette. Wow. Bosuitjes. Ja, maar waarom vind je zo raar? Waarom film je niet recht op mij? Oh, nu wel. Recht op je? Zo? Nee! Godverdamme, je weet toch wel dat je nooit zo moet filmen bij een vlog? I'm just kidding. Auw. Bosuitjes. Jefje. Je hebt nog veel te leren. En dat noemt zich een cameraman afgestudeerd. Kokoor. Broodjes. Biologische tomaten. Aubergine. En 2 avocados. Die nog een beetje hard zijn. En... Je bent zelf nog een beetje hard. Kan dit nou nooit normaal? En nu ga ik eten maken. En Jeffrey ook, maar Jeffrey doet het niet normaal. Oh, wacht, ik moet op record drukken. Okay. Je hebt wel, hij stond al op record. Avondeten, courgettes, aubergine in stukjes gehakt, tomaat, rode ui en knoflook en kruiden. En dan gaan we, gaan we de oven in. Die had best lang voorvormd. Yo, en ik wilde even wat, het heel even over iets hebben. Ik was één keer eerder naar de McDonald's geweest. En toen had ik daar een groenteburger gehaald. En ja, dus vandaag zag je zeg maar dat ik naar de McDonald's was. En ik wil daar toch even over hebben. Want ik kreeg vorige keer heel veel opmerkingen van ja, maar de McDonald's is helemaal niet veganistisch. Want die verkoopt voornamelijk vlees en zo. Dus hoe kun je daar eten? Want dan support je vleesindustrie. Ja, daar wilde ik in ieder geval op reageren. Ook als mensen nu dit kijken en denken van oké, waarom ga je naar McDonald's als je vegan bent? Persoonlijk vind ik dat soort opmerkingen best wel een beetje onzin. Ik vind namelijk heel erg goed dat een bedrijf wat eigenlijk helemaal niets heeft met veganistisch eten, dat die toch voor de vegetariërs of veganisten een groenteburger in het assortiment hebben, zeg maar. Ik ben heel blij dat als mijn familie naar de McDonald's wil, waar ik niet heel erg... Ik vind gewoon McDonald's, vond ik vroeger alleen lekker eigenlijk door die frietsaus met de patatjes en de kipnuggets. Ja, die eet ik natuurlijk niet meer. Maar ja, dat is eigenlijk wat ik het lekkerst vond, dat eet ik nu niet meer. Dus ik ben niet meer echt dol op de McDonald's. Ik zal ook niet in mijn eentje gaan naar de McDonald's van, yo,
ik heb daar zin in of zo. Maar als iemand anders heel graag naar McDonald's wil, dan zal ik wel gewoon mee eten. En ik vind het dus heel erg goed dat er vegetarische of in ieder geval veganistische opties ook zijn. En eigenlijk vind ik juist, in plaats van dat te boycotten, in plaats van te denken van, yo, ik wil daar niet eten, want ze verkopen zoveel vlees, kun je beter juist wel eten. Want dat zien ze ook vanuit marketingsoogpunt. Van als er meer van die groenteburgers gegeten worden, dan gaan ze misschien wel weer ook veganistische wraps maken of andere dingen erbij. Waardoor het steeds een stukje beter wordt voor de dieren ook. Omdat je een keuze kan maken die beter is voor het milieu, voor de dieren en voor jezelf. In ieder geval, je kan in ieder geval een veganistische keuze maken. En dat vind ik al heel erg gaaf. En daarnaast, tuurlijk is het zo dat ze natuurlijk heel veel met de vleesindustrie hebben. En dat dat heel slecht is. Ik bedoel, ik geloof echt niet dat bij de McDonald's dat het allemaal zo biologisch vlees is. En dat de dieren daar goed behandeld worden. Nee, dat vind ik ook heel erg. Maar op het moment dat je de supermarkt inloopt, dan zijn er ook heel veel vleesproducten en dierlijke producten waarbij dieren echt geen goed leven hebben gehad. Dus eigenlijk vind ik, als jij heel erg tegen de McDonald's bent, want ze steunen de vleesindustrie, dan vind ik eigenlijk dat je ook niet meer naar een Albert Heijn moet gaan bijvoorbeeld. Want daar ligt ook heel veel vlees. En bedoel, er ligt meer vlees dan vegetarisch vlees, zeg maar. Dus wat dat betreft vind ik dat altijd wel onzin. En ik heb dus juist zoiets van, als je dus juist aan bijvoorbeeld een bedrijf als McDonald's laat zien van, yo, de groenteburgers worden heel veel gegeten in Nederland bijvoorbeeld, dan gaan ze, of het nou uit milieuoverweging is, of het nou uit marketing oogpunt is, dan zien ze gewoon een stijging van die groenteburger. En het is ook zo dat als niemand die groenteburger maar gaat eten, want de McDonald's produceert hem, dan gaan ze die ook uit het assortiment halen, want dan zien ze, het loopt niet goed. En dan heb je volgende keer, als je met je familie bij McDonald's bent, kun je alleen maar patatjes halen. En ik denk niet dat er heel veel mensen zijn die als hun familie naar de McDonald's willen, je zit toch al in de auto en ze rijden langs de McDrive of zo, zeggen, oh, we gaan McDonald's halen, dat jij trek hebt rond etenstijd en dat jij per se ergens anders wil eten. Dat, ja, dan moet je wel heel sterk in je schoenen staan. Maar ik vind het juist fijn om toch gewoon, ik eet al anders en meestal is dat al best wel een ding. Mensen vinden het al soms gek dat ik anders eet. Maar ik vind het dan juist fijn als ik bij vertrouwde restaurants, waar, of ja, voor zover je McDonald's een restaurant kan noemen, maar zeg maar, als mijn familie graag bij McDonald's eet, dan vind ik het fijn om gewoon bij hun te kunnen zijn. En dat ik in ieder geval ook een optie heb, al is het alleen een fruitshake. Maar, of tenminste zeg maar, ik vind het fijn om die optie ook te hebben en dat het dan in ieder geval ook een groenteburger is. Want normaal zou ik bijvoorbeeld alleen een flesje water kunnen kopen, of alleen een fruitshake of patatjes. En ik vind het fijn dat ik dan ook gewoon een volwaardige maaltijd heb. Dat ik ook een beetje vol zit. En dat ik niet naar iedereen zit te kijken en te denken van, oh, wat hebben zij eigenlijk lekker eten nu en ik niet, omdat ik veganistisch ben. Ik denk dat je het dan alleen maar zwaar maakt voor jezelf. Het is juist fijn dat er meer opties komen voor veganisten. En dat zelfs een groot bedrijf als McDonald's daar aandacht aan geeft. Dus ik zeg ook niet dat ik McDonald's nou super geweldig vind en dat ik er elke dag ga eten. En ik ben ook niet gesponsord om dit te zeggen. Maar ik wilde wel even deze discussie aankaarten, omdat ik van heel veel mensen hoor van, ja, McDonald's is niet vegan. Maar ik vind dat persoonlijk dus echt onzin. En ik vind het persoonlijk juist heel fijn dat een McDonald's, een Albert Heijn, dat soort grote bedrijven die eigenlijk niks met veganisme hebben, dat steeds meer opkomt. Want bij bij de Albert Heijn To Go bijvoorbeeld zijn ook wel steeds meer vegetarische en veganistische producten. En dat, daar ben ik gewoon heel blij mee, want anders kan ik gewoon buiten de deur bijna niks meer eten. En ik vind het juist fijn dat ik steeds meer buiten de deur kan eten door dit soort veranderingen bij grote bedrijven. Dus lang verhaal, maar ik wil het toch even delen, want ik ja, bijna elke keer als ik iets, ja, ik heb nu 1 of 2 keer bij de McDonald's gegeten en elke keer als ik er een plaatje van post of zo op Instagram of iets op deel, dan krijg ik dus altijd commentaar van, ja, McDonald's is niet vegan, maar ik vind dat dus echt onzin. Als er geen dierlijke producten zitten in een product van de McDonald's, dan is het gewoon vegan, klaar. Er zitten geen dierlijke producten in, dus ik vind dat het veganistisch is. En anders vind ik dat je ook niet naar Albert Heijn moet gaan, maar alleen maar naar een speciale veganistische supermarkt. Maar dan wens ik je heel veel succes om aan al je vitamine en dingen te komen, want ik, ja, ook in veganistische supermarkten. Dus ik weet dat er 1 veganistische supermarkt of vegetarische supermarkt in Den Haag zit. Maar daar hebben ze ook geen groente of fruit bijvoorbeeld. Dus dat zou je dan toch ergens anders moeten halen.
En dan hou je dat op de markt. Daar verkopen ze ook vlees. Dus wat dat betreft, ik wens je heel veel sterkte in de wereld waar we nu in leven. In de, zeg maar, wat iedereen eet is voornamelijk vlees. Dat is gewoon de meeste mensen om je heen die eten vlees. En daar, ja, kun je wel leuk veganist zijn, maar dan moet je toch ook een beetje aanpassen. Je kan niet niks meer eten. Of nee, ik kan wel naar... Nu hou ik wel op over het onderwerp, want ik raad er echt veel te lang door. Maar ik wilde dit in ieder geval even kwijt. Want ik vind het dus onzin dat je daar niet zou kunnen eten als veganist. Dus dat. En nu ga ik op mijn eten wachten. En ik hoop dat het bijna klaar is. En dan ga ik lekker eten. Yeah. Eat your vegetables! Nom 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 nom! Yeah! Jeffrey en ik hebben net nog een potje mastermind gedaan. Ik word echt pissig op Jeffrey. Want Jeffrey had een paar, zeg maar... Voor de mensen die Mastermind kennen, je doet zeg maar een kleurcombinatie en die moet je raden. En dan moet hij met pionnetjes aangeven dat een paar van die kleurtjes op de goede plek zitten. Of de goede kleur zijn en op een andere plek zitten. Was hij dus twee keer aan toe pionnetje vergeten erbij te zetten. En nee, één keer vergeten erbij te zetten en één keer had hij er één te veel bij gezet. Dus ik had steeds mijn theorie had ik op die basis, op die drie pionnetjes. En toen heb ik dus alles niet goed geraden, omdat er een pionnetje te veel was. Jij zei, nou, ga het maar redden. Jij zei aan het begin, was ik gewoon bezig met pionnetjes en toen zei van, huh? Hoe klopt het dat? Ja, ik was ook heel even iets met de pionnetjes vergeten. Ja, maar dit is vooral jouw schuld. Oké, wit is dat er eentje goed staat en rood is dat er eentje op de verkeerde plek staat. En zei van, huh, maar hoe kan dit dan? Hoe kan dit dan? Maar jij deed ook heel veel verkeerd en ik neem het je heel erg kwalijk. En nu hebben we ruzie. Ja. Nu hebben we relatieproblemen door Mastermind. Speel dit niet met je vriend. Or your relationship will end soon. Wat? Ik zei, speel dit niet met je vriend of your relationship will end soon. Zo. Nee, grapje. Grapje, liefde. Ja, ik heb ook al je verjaardagscadeau gekocht. Dat zou wel kut zijn als het ineens uit zou gaan. Zoals buiten het huis en zo, dat we ineens... Nee. Zullen we maar bij elkaar blijven? Ja. Oké. Okay. Vooruit dan maar. Ik heb lang getwijfeld. Maar we blijven toch maar bij elkaar, liefde. Sorry, dat pakt het niet. Charming. Nou, dan ga ik nu slapen met mijn, favoriete compagnon. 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 Ik ben je mannetje. Nou, niet zeggen. Dat kan ik niet tegen. Dat kan ik niet tegen. Ga je slapen? Ja, ik ga slapen. Ik moet morgen lekker werken. Dat lekker. Ja, de dag. Zeg maar, dag kijkers van mij. Dag. Vergeet vooral niet te abonneren. Ja, heel erg bedankt voor het kijken. En vergeet geen duimpje. Doei! Mensen die me langer volgen weten wat die wilden zeggen. Vlucht! Bedankt voor het kijken. Tot morgen. Doei!